Bonjour à toutes et tous. Nous voilà aujourd'hui de nouveau au travail des pieds pour la deuxième et dernière partie. Welkom allemaal bij het tweede en laatste deel van oefeningen voor de voeten. Alors, avant de commencer, pensez d'abord à vous asseoir en écartant les fesses de manière à sentir l'anus et la ligne du périnée collés à la chaise. Ga eerst en vooral rustig zitten op een stoel met de nodige zitkracht erin, dus eventueel beweeg een beetje de dingen uit de weg, zodat uw anus en heel de erogene zone effectief ook in contact is met de stoel. Alors, nous plaçons nos pieds, comme précédemment expliqué, avec les doigts de pied enfoncés dans le sol, les talons enfoncés dans le sol, et nous essayons de mettre une pression sur la plante du pied. We gaan weer zitten zoals in de eerste reeks, namelijk met de verankering van uw 5 tenen in de aarde, met een druk op het kussen van uw voet en eveneens met het verankeren van de hiel in de grond. Je vous propose de faire l'exercice en même temps. Donc, vous enfoncez les pieds et vous tirez dessus comme si vous rameniez une balle en dessous du pied. We zouden u graag uitnodigen om samen met ons de oefeningen te beginnen doen. De bedoeling van deze eerste oefening is dat je bijna met uw tenen de aarde probeert te harken naar uzelf. Namelijk trek op uw tenen en zorg ook dat de rest van uw voet stevig in de grond gedrukt blijft. L'objectif de cet exercice est de sentir que la force du pied tire les genoux et les cuisses en avant. De bedoeling van deze oefening is dat je door het trekken op uw tenen voelt dat zowel uw knieën als uw heupen lichtjes naar voren worden getrokken door de kracht die je uitoefent in uw tenen. Cet exercice est fait pour réveiller les muscles propulseurs à la marche, à la course, c'est-à-dire les chaînes postérieures, comme vous le voyez ici à l'arrière. De bedoeling van deze oefening is dat we alle spieren van de achterkant van uw benen echt wakker maken en dat je zo eigenlijk die propulsiekracht in je lichaam die je gebruikt om te stappen of zelf te lopen gaat wakker maken en nog aanwakkeren. Il renforcera en même temps le muscle de la plante du pied, la force de vos tendons pour venir renforcer les ligaments autour du genou et les ligaments appelés croisés. Het zal niet alleen uw spieren wakker maken, maar eveneens uw pezen in uw voet versterken. De voet van uw zool eveneens gespierder maken. Al uw pezen rond uw knie opwekken en zelf de kruisbanden in uw knie activeren. Vous le pratiquez par série de 15, 3 fois, donc 3 fois 15, dans l'objectif de venir réveiller aussi bien les muscles des fesses et le bas du dos. We gaan ook hier jullie uitnodigen om 3 x 15 keer deze oefening te doen, om alle voordelen die we juist hebben opgesomd te kunnen ervaren, maar eveneens om uw biceps en de onderkant van uw rug echt te voelen in de spieren dat ze geactiveerd zijn. Deuxième exercice. Nous gardons la pression du pied. Nous nous assurons d'avoir un angle droit entre le genou et la malléole. De tweede oefening gaan we eerst en vooral beginnen door onze voet zeer mooi op de grond te zetten, te zorgen dat er een rechte hoek ontstaat met de enkel en eveneens dat er een mooie rechte hoek van 90 graden ontstaat bij de knie. Vous essayez cette fois-ci d'enfoncer les bouts de vos doigts de pied dans le plancher et de pousser avec la plante de pied pour que les talons se lèvent uniquement par la force de la plante du pied et des doigts de pied. Deze keer gaan we de tenen zodanig proberen vast te grijpen dat
en het kussentje van de voet echt naar beneden te duwen, zodanig dat er een natuurlijke beweging ontstaat waar uw voet zich wil naar boven heffen en dat je gaat voelen dat uw hiel lichtjes van de grond komt. Het is niet de bedoeling dat je dat doet op basis van je spieren, het is echt de bedoeling dat je dat doet door het vastgrijpen, het trekken op uw tenen, alsof dat je wilt dat de aarde gewoon onder u doordraait. N'oubliez pas l'objectif de votre exercice, il est de renforcer vos chaînes musculaires par le biais de l'étirement occasionné par le travail des tendons et des ligaments. De bedoeling van deze oefening, net zoals alle vorige oefeningen die aangeboden zijn, is om uw spieren te activeren en te verlengen door het activeren van uw pezen. En dus zo om de spier in zijn volledige lengte en in een stretching toestand te kunnen bewerken. Si vous n'arrivez pas à faire cet exercice, rassurez-vous, vous êtes handicapé. Le but est justement de retrouver une fonction naturelle et normale de votre corps animal. Maar als je er niet in slaagt om deze oefening te doen, trek het u niet aan, je bent gehandicapt. Dat wil gewoon zeggen dat er een grond is of een mogelijkheid is voor u om u te verbeteren en om terug ergens in contact te komen met de primaire en aanvankelijke bedoeling van al onze spieren en onze ligamenten. Met veel oefening zijn we zeker dat jullie er zullen geraken. Donc, si vous avez des crampes, c'est que vous le faites très bien. Pensez chaque jour à prendre du magnésium. Spierkrampen is dan ook een goed teken. Dat wil zeggen dat je goed bezig bent en dat je goed inspant. Blijf voortdoen en vergeet niet om eventueel een supplement van magnesium alle dagen bij te nemen. Troisième exercice. Nous nous levons. Et nous gardons les pieds à nouveau enfoncés, en même temps que vous serrez l'anus. De derde oefening gaan we u vragen om recht te staan. We gaan u vragen om terug die verankering in de aarde te vinden en om niet te vergeten om uw aars lichtjes te spannen. Dans un premier temps, vous essayez par cette force de plante de pied, doigt de pied, de sentir l'effet d'élévation. We gaan u vragen bij een eerste golf om terug dezelfde oefening te doen als de tweede die we uitgelegd hebben terwijl jullie zaten. Namelijk, veranker uw tenen, trek op uw tenen, duw het kussentje van uw voet naar beneden en zo voelt je dat uw hiel lichtjes naar boven komt. Dans cet exercice, on ne veut pas sentir les mollets. Si vous sentez les mollets, c'est que vous vous levez trop haut. Nous voulons juste arriver à décoller et reposer en douceur. Het is niet de bedoeling dat je pijn gaat krijgen in je kuit. Dat wil zeggen dat je ofwel te hoog gaat ofwel op je spieren aan het trekken bent. We willen dat je lichtjes trekt op je ligamenten, zodat je uiteindelijk een hele kleine stijging, een heel klein loslaten van je hiel voelt, maar niet meer dan dat. En zo begint je terug te werken in die volledige lengte van de spieren en de ligamenten. Quand vous sentez que vous arrivez à le faire, vous gardez la tête bien droite devant vous, l'anus serré, vous levez et vous comptez 1, 2, 3. Ene keer dat je de positie goed gevonden hebt en dat je die beheersing gevonden hebt in je tenen en in je teenkussentjes, moogt je effectief met de hiel van de grond blijven, houd je mooi recht, kijkt je voor u en dan beginnen we te tellen. Vous vous arrêtez à 10 et vous essayez progressivement d'aller jusqu'à 21 secondes debout. We gaan u de eerste keer uitdagen om het te kunnen uithouden tot 10 en dan gaat jij zelf geleidelijk aan uw grenzen verleggen tot wanneer dat je idealiter tot 21 seconden deze positie kunt aanhouden. N'oubliez pas de garder le ventre relâché, l'anus serré et on regarde toujours devant soi. De buik is ontspannen, de aars is lichtjes gespannen en je kijkt mooi recht voor. Ces exercices servent à remettre en route de manière optimale le méridien des reins, de la vessie. De bedoeling van deze oefening is effectief om ook de acupunctuurmeridianen waarop dat alles wat dat nieren en blaas is
ook gelegen zijn. Les reins sont les batteries de votre vie sur Terre. C'est l'énergie que vous pouvez manifester. Uw nieren zijn cruciaal. Ze worden beschouwd in de Chinese geneeskunde als zijnde echt de batterij, de motor die gaat zorgen dat je de energie hebt om hier op aarde je leven te kunnen leiden. Donc, si vous ne faites jamais tourner le moteur par ces exercices et les exercices de la première vidéo, ne vous étonnez pas d'être fatigué ou malade. Dus de bedoeling is dat jullie echt deze oefeningen, zowel de oefeningen die we jullie in de eerste module als de oefeningen die we jullie nu juist hebben aangereikt, zouden oefenen, zodanig dat je effectief je motor kunt laten draaien. Als je je motor niet laat draaien, dan moet je niet verstomd staan als alles een beetje toeslipt en dat je je moe begint te voelen of futloos. Merci beaucoup, c'est comme ça que nous allons nous quitter, en gardant en mémoire que le prochain module travaillera le renforcement des articulations avant et du renforcement des ligaments postérieurs. We rekenen op jullie om de oefeningen nu te doen voor de voeten, zowel die van de eerste module als die van de tweede module. We gaan u dan ook geen nieuwe oefeningen aanbieden voor de voet. Daarentegen, de volgende keer dat we terugkomen, zouden we jullie graag nieuwe oefeningen leren voor de knieën en voor alles wat de knieholtes en dergelijke is. Merci beaucoup et rappelez-vous, il suffit juste de le vouloir et ça vient tout seul. Bedankt en we kijken er naar uit om jullie terug te zien. Weet dat het genoeg is om iets te willen om het uiteindelijk te kunnen waarmaken. Dus we rekenen op jullie. Tot later.